Coming up in this week's show, I got new music from Robin Roy, Jeff Dubleu, D.O.D, and all my usual features. You're to Chucky's Dirty Dutch Radio Show. Welkom bij Doebelibben. In Doebelibben volgen we studenten met een oorlibben naast de studie. Jood ben we bij Robin, student en DJ. Mijn naam is Robin Cinema. Ik ben geboren in Sneek. Ik woon in Leeuwarden nu. Mijn dubbelleven is DJ/producer, dus ik doe veel in muziek. Ik studeer op het NL in Leeuwarden. Ik doe CMD, dat is communicatie en multimedia design. En in principe is samen met mijn dubbelleven is dat best wel goed te doen, want CMD stimuleert ook echt zeg maar, je hobby en vooral mocht het in de media zijn, wat dus in mijn geval zo is, dan stimuleert dat heel erg. Ik heb heel veel vrijheid, heel veel tijd en ik kan ook zeg maar, mijn muziek die kan ik ook gebruiken voor sommige dingen op school. Voor school moeten we een game maken voor het MCL. En omdat ik zeg maar, ook muziek produceer, moest ik de muziek doen. En dit is zeg maar, wat we hadden voor het menu. Vet sexy. Het is gewoon een menu. Gewoon spelen, niet heel speciaal of zo. Nou, als je mij vraagt of Robin je huisgenoot kan zijn en wat ik daarover zou zeggen is het ten eerste dat je hem eigenlijk de helft van de tijd niet ziet. Want die jongen is na school door de week veel met vrienden op pad. En in het weekend is hij aan het werk, is hij aan het draaien. Dus ten eerste is hij er vrij weinig. Je moet wel van muziek houden. Want ja, hij is een DJ en alles draait om muziek. Dus zo op de meest random tijden krijgt hij van iemand een linkje doorgestuurd naar een nieuwe plaat. En dan zet hij hem op, dan moet hij hem even horen. En dat is hoe die jongen van dag tot dag bezig is met muziek. Robin is na de zomer is hij weer begonnen met een nieuwe opleiding, CMD. En vanaf dat moment is hij ook gewoon met alles een stuk zakelijker geworden. Ook gewoon zorgen dat zijn school goed gaat. Zorgen dat hij ook gewoon genoeg tijd voor zijn muziek, aan zijn muziek besteedt. Maar ik denk dat de opleiding CMD hem daar wel gewoon bij geholpen heeft om een beetje structuur in zijn leven te krijgen. Ik ken Robin doordat wij beide een DJ-contest hebben gewonnen. Dat was in 2011. En sindsdien zijn we gewoon steeds betere vrienden geworden. Waarschijnlijk als jullie dit zien, dan is hij er al. Maar ik heb een bootleg gemaakt van een nummer die ik heel vet vind. En die kan ik wel even snel laten horen. Dit is ook zelf met de piano gedaan. Ik ben sinds vorig jaar november bezig met het produceren van muziek op een computer. Nu heb ik een release gehad in Noorwegen en die is goed opgepakt, met name door DJ's als DJ Chucky, Michael Woods, nou dat zijn grote namen. En nu ben ik gewoon wat bezig met meer muziek produceren om zo zeg maar, mijn naam nog meer te vestigen in het wereldje. Mijn stijl van muziek is wat harder dan de mensen gewend zijn van de radio. Om een voorbeeld te noemen, Hardwell, die kent iedereen wel eigenlijk. Ik ben één DJ van de wereld nu. Dit is Dirk, is ook een vriend van ons. En naast dat hij een vriend van ons is, rijdt hij mij ook heel vaak als ik ergens heen moet. En ja, hij heeft mij al meerdere malen gered, zeg maar, dat ik ergens naartoe moest.
dat ik even geen vervoer had en dat Dirk zei van, nou, ik wil een auto. En dat is zeg maar de laatste 3-4 maanden is het ook echt zo gebleven. Hij gaat er vaak mee. Hij vindt het ook leuk, denk ik. Ja. Dus ja, hier is zeg maar, hij is het team ook. Omdat ik het gewoon gezellig vind en de feestjes ook leuk vind om heen te gaan. Ik wilde niet altijd al DJ worden, maar wel was ik altijd heel muzikaal bezig. Ik speel ook bepaalde instrumenten, vroeger ook al. Dus ja, vrienden van mij die hebben toen het DJ's zijn een beetje opgepakt. En daar ben ik in meegegaan, want ik vond het wel heel leuk. Ik ben niet echt heel erg bezig van, oké, ik wil later echt door met draaien. Ja, ik zou het wel willen natuurlijk, maar ik ben wel realistisch. Van, ik doe nu ook een hbo-opleiding, daar zit heel veel tijd in. En dat doe ik niet voor niks. Ik vind dat hij het goed combineert. Dank je. Graag gedaan. We hebben ook op Lekker Outdoor hebben we een keer een back-to-back set van 1 uur gedaan. En toen zaten we de hele tijd wel gewoon goed te overleggen. Oké, wat gaan we nu draaien? Om wel gewoon naar een gezamenlijk hoogtepunt te komen. Want er moesten nog heel veel DJ's gezamenlijk ook in die tijd. Loop ik ook tegen problemen aan? Nou ja, soms rust. Soms pak ik mijn rust niet. Soms niet echt mogelijk. Want het komt niet vaak voor dat ik zeg maar, door de week moet draaien. Maar soms in de zomer of net voor de zomer, dat ik nog net op school zit, zeg maar, dat je nog heel veel moet doen. Dan, het komt wel eens voor dat ik dan op dinsdag of donderdag moet draaien. En dan gewoon de volgende ochtend om 10 uur op school moet zijn. Dat is soms wel moeilijk. Ja, je bent toch moe en je kan je niet goed focussen. Maar ja, je moet. Dus dat is in principe het enige. Voor de rest is het goed te doen. Ik vind het heel tof wat hij doet, het draaien, maar daarnaast ook naar school toe gaan. Hij combineert het goed, maar wat hij ook al aangaf is dat het soms op sommige dagen wat lastiger is. En dat hij met het walletjes onder zijn ogen op school zit. Ik speel al 7 jaar op de piano en ik heb daar eigenlijk nooit echt bij nagedacht, ongeveer tot vorig jaar, van dat zou ik best eens kunnen gebruiken. Doe ik nu wel. En ja, ik vind dat heel erg vet, want het is zeg maar een beetje, dat houdt het ook van mij, zeg maar. Jij moet later de radio aanzetten en dan zonder ook maar de naam te zien moet je weten dat het van mij is. Yo, check it out.